kleur in maak ide. Baka kleur ide. Ida di video. Ina di video. Sit up. Dit kan jou. Nou loon aan bij de kijk Christus. En maak je dat TV. Ik kleur in maak je ja. Maar ita juist dan maar ita di de kijk baka di de kijk di maar kita e dat di video no to. Ina di video kijk de Israël. Loon. Voordat openbaring. Voordat openbaring in vers. Dat boek is Openbaring, hoofdstuk 1 en vers 1. Dat is zo de kring voor Jezus Christus. Dat je leun aan bij de kijk Christus. En de kan weet maar nou bakken, maar dat je ben en go. So au ku mutu ai fusa, maar die me le aka op kai fusa ta kita ima ki da bibi. Imala de kijk, imala na de bibi se de kijk. Ja, dat die bibi lees. Dat is zo de kring voor Jezus Christus. Lees vers 14. Vers 14. Hem ede na hem biwiri be weti leki katun. Eta Christus se di biweti kuma katun na kuma isa da ma be ma wito. Isa da